De politie neemt geen enkel risico en schakelt eerst een bomverkenner in. Even later komt ik de explosieve opruimingsdienst van het leger. Het besluit werd genomen omdat het vertochte pakket vol heel bot op een explosief lieket. Ja, er waren een aantal flessen, maar wat redden is eruit. Hoe het precies eruit zeggen, dat weet ik niet. Ik had het zelf net jong. Maar wat ik te jaren kreeg van de EOD is dat ze het zeer serieus namen. Het pakket die min in het rimpaard, de meeste konden er niet omheen. Ja, dat had iemand die het waarschijnlijk van plan was om de boel hier te ontregelen. Of de doors bewust deadline is om voor onrust te zwaargen, dan is de dierder in die opzet slagen. De trein mag een tijd net stilhouden op het station. En later wordt het treinverkeer volslijn stilijn, maar vertraging als gevolg. Nou, voor mij is het heel vervelend. Ik bedoel, ik wil een keer op tijd komen op het werk, want ik ben de laatste dagen wel wat let west. En ik heb juist nog zijn mijn collega's van ja, ik kom morgen om jou een precies op het werk. En nou kan ik mijn belofte dus net komen bedoel ik, dus dat is een beetje vervelend. Reizigers die het net verder kennen, werden uiteindelijk met bussen vervierd. De EOD docht urenlang onderzoek. Om het zien heen werd duidelijk dat het om een naaimak-explosief gaat. Wat er achter de actie zit, is nog net duidelijk. Wij gaan verder onderzoek doen. Het pakket is in beslagname. Daar wordt sporenonderzoek op verricht. We gaan met Jurgen in gesprek. En wij hopen dat we degene aanhouden kennen die er verantwoordelijk voor is.